Ik heb altijd al in mij een stukje techniek. En dat vind ik schitterend. Ik vind het prachtig om met metaal bezig te zijn. En ik heb de Kota, de DC-3, heb ik altijd een machtig vliegtuig gevonden. En dat wil ik dus een keer uitzien. Ik heb alles maken, ja. Alles zelf behalve de rubberen shieldjes, die heb ik dus net maken. Pas een naadleer zien elkaar, hè? Ja, maar dat is een kwestie van geduld. Passen, meten, hè? Een volle soort geduld, oneindig geduld. En soms de dingen 2, 3, 4 keer oermaatje. En hoe lang ben je er met waan geweest? Ik heb de tekening gekregen in 93. En hij is nu voor 99%. Reken je maar recycleer. Maar is dat een beetje therapie voor jou? Daar in het hokje? Ja, zeker therapie. Absoluut. Ja, een stukje ontspanning zie je na je werk. En jouw vrouw, wat zou die ervan? Ja, daar kom je moeilijk terecht. Dat wie net altijd, er is wel eens een wutje ontvallen natuurlijk. Dat kwam net altijd goed uit. Want je thuis ben ik wel dingen en die dan gebeuren moesten. Maar wat dat betreft ben ik altijd mijn plicht wel te nakomen. Je thuis ik. En ja, maar ja, mijn vrouw, ja, ieder heeft zijn interesses, die heeft hele oren interesses. En wat dat betreft kun je hier net weer op praten, zo is het niet. Het is voor mij een uitdaging om zo nauwkeurig mogelijk op schaal alles te maken. Dat alles werkt, alles beweegt. Alleen het enigste, hij kan net vliegen. Nou ja, maar dat wil ik net, want als je hier een keer achter vliegen komt en je zonder met vliegen en is het wat del, dan heb je van jaren en jaren werk is waar. Ik vind het als model, een statisch model, vind ik er genoeg voldoening in.